Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Goeie, het is 24 oktober en het is vreed, dus welkom bij Bient Sport. Mooi Joen aan tafel. Hier het Anama over het nieuwe reetrietseizoen. De altijd kritische Ilke Lok zit aan tafel en de man van 9 seconden, Cambuurkeeper Leonard Nienhuis. Richard Liesveld heeft gefloten. Dat betekent dat deze derby is begonnen. En onmiddellijk ontstaat er hier een kans voor Heerenveen. En een penalty gegeven ook nog. Na 9 seconden ligt de bal op de stip. Hij geeft een gele kaart aan Nienhuis. Ja, Leonard, dit hebben we eventjes in elkaar geflanst. 2 Olympische medailles waren dit. Bolt en volgens mij de 1000 meter. Ja, en jij 9 seconden, dat kan dus allemaal. Wat is er allemaal gebeurd deze week over die 9 seconden met jou? Na de wedstrijd natuurlijk krijg je veel vragen erover natuurlijk. Alleen deze week was het vrij rustig. En iedereen heeft kunnen zien wat er is gebeurd. Maar dat hebben we mooi weer afgesloten en op naar zondag, denk ik. Dat zit niet meer in je hoofd? Nee, natuurlijk niet. Ik heb wel wat dingetjes wel vaker wat meegemaakt, maar dat is 1 moment en dan is het gewoon weer direct weer weg. Ja, maar jij dacht ook gelijk, slechte scheidsrechter. Op dat moment... Rood is rood. Ja, dat gevoel was bij mij een beetje zo. Maar hij pakte de goede kaart uit zijn broek. En, de verkeerde. Mijn gevoel dacht dat het rood was. Je ging bewust naar zijn benen toe. Dat is... Nee. Stel het gebeurt later, een half uur later in de wedstrijd, had je het dan ook zo gedaan? Of was dan die druk van het begin? Het is voor jullie ook natuurlijk een startschot. Ja, of ik het dan ook had gedaan, misschien wel, misschien niet. Wat had de scheidsrechter gedaan? Dan wel een rode kaart, dan niet een rode kaart. Elke situatie is anders. En, ik kan niet echt zeggen of dat nou... ik vond het stevig erin, zeg maar, heel fel. Ja. En dan denk ik van ja, die jongens krijg natuurlijk die verwachten natuurlijk net na 9 seconden als een spitsvorm. Nee, akkoord, maar die staat er wel. En dan, ik vond nog niet dat hij erin ging. Oké. We praten aanstaan even verder, want dan hebben we het ook hoe de wedstrijd van Cambuur in Feyenoord. Vertel eens aansnoer we nog even waarom, want je ziet Ilke, dus is op de tribune hè, bij de derby. Ja. Oké, nou even wat opvallend sportnieuws. Zullen we eens even naar deze tweet. 32-jarige automobilist uit Monaco. Nou ja, ik denk dat een heel soort mensen toen wel een beetje in de gaten hier wat er en waar dat wie. Ilke, wist je stop voor dadelijk dus het nieuwsbericht ergens van dit wel zien wezen? Ja, want dit kon niet anders dan doping zijn, dus het moest er een wielrenner zijn. Nee, Luwe Westra, hè? Ja. Mondige Gask. 189 in toeren. Wat zou je tot je een reetrieder die zo hut riet? Ja, daar ben ik blij mee. Maar ik vind dat Einstein die het aantoont dat snelheid is relatief. Dus als je gewoon 10 te kwart hebt, dan kun je dat oplossen terug snelheid. Nou, en ik denk dat hij dat niet in heeft. En ja, we hebben wel... Wat voor noodzaak is er om in Akkerem 189 ja, dat is het plak is wel belangrijk waar je dat toch. Ja. Maar bepaalde Cambuur-supporters willen ook heel graag bij Heerenveen waaien. Dan maar als nou verdedigt, zeg maar zeggen, dan ik heb je motor, ik heb een motor gekocht, zeg maar zeggen, en dan zit er een teller van 1260 zit op de teller en dan maak ik 130. En dan wordt gewoon de helft van die teller wordt nooit broek. Dat je het roesten, dat je gegarandeerd dat Fred langzaam in die motor in. Dat moet een keer even proberen worden. Dat is. Nou ja, maar hij heeft in ieder geval zien Riebewies nog wel, omdat hij monogask is. Nou, dat is dan weer mooi. En even aftikt. Ja, we hebben het even wat doors, want er gebeurde nog wat meer. Juist de presentatie van het nieuwe ploeg van onder andere Sven Kramer, maar het Hutfietsteam. Ja, dat was toch wel weer bijzonder. Wat vond je ervan? Van de presentatie Lotto NL /Jumbo? Nou, ik heb me er eigenlijk net mee bezig. Zij door een presentatie en was de graag worst is daar wat publiciteit bij. En ik geloof wel dat dat gelukt is. Ik heb wel... Lotto is een staatsbedrijf, het is fuseerd, maar de staatsloterij wordt mij zijn. Nou, dan hebben wij uitzocht, dat is net helemaal weer. Het net helemaal weer. Ze zitten wel in een van de regering in het bestuur, maar ze staan los van elkaar. Waar zei dat, Cindy? Ja. Nou ja, goed. Ik heb er
Nee, maar wat voor punt woest maak je dan? Nou ja, dat staatshielden die moeten algemeen aan de sport te goede komen. Dan, als dat het geval is. Ja, maar Lotto, nou ja, dat is een andere discussie misschien. Even hoe dat verhaal werd ze het nou de hele tijd toe hebben. Ik in alle kranten hutfietsen, maar het rijden, geweldige combinatie. Is dat zo? Onzin. Dat is helemaal niks. Ilke? Dat is, Volstrekte onzin. Ik ben het één keer met Jelle eens. Ja? Ja, Wat is volstrekte onzin. Nee, die trainers praten een keer met elkaar en die kunnen zeggen van, nou, Sa trainen wij. En dan zeggen die horen van Sa trainen wij. En dan gaan ze weer verder in. En dat had helemaal niks met elkaar te krijgen. Nee. Nee, alleen het feit dat Sven Kramer aan is heel makkelijk van het rijden, want dat gaat misschien net zo goed. En dan stapt er op een fiets, want dat ken ik wel aardig. Maar waarom presenteren ze het dan zo? nou, dan heeft hij het nice. Hè? Die presenteert het als iets geweldig nice. En dan heeft publiciteit. Maar ja, ik denk dat de gearworking gewoon wasneus is. Dat wordt helemaal niks. Nee. En dat Jacori die had genoeg werk aan zijn eigen team. Daar kan echt die fietsers bij doen. En andersom zal dat ik in ieder geval wezen. Zegt dan wel hoe die fietsers derde zouden zeggen tussen die reetrieders in stien. Dus zo van, ja, we moeten hier even wezen, maar die worden web presenteerd in ja, het saffelste pakje in de saffelste keer, hè, saffelste hier. Dit zou in ieder geval Sven Kramer, zou dit roeren. Het is meer natuurlijk aan de begeleiding dat die gewoon kunnen brainstormen en kennis delen dan dat het aan zich voor de wie ze uiteindelijk fietsers fietsen. En natuurlijk zullen wij mogelijk samen dingen kennen, dan samen op trainingskamp kennen gaan en dat we motivatie en plezier uit het hele team krijgen en uit het hele proces en uit het hele beeld. Tuurlijk, absoluut. Maar ja, uiteindelijk moeten we natuurlijk wel zelf doen. Ja, maar datzelfde van, het bloot ik fietsen. Ja, ja. Dus het is eigenlijk pure marketingtruc? Ja, misschien Sjors hij wel voordelen, maar dat zal meer zitten in de yieldsstromen dan dat de voordelen zitten in het sportieve deel. Daar maar we toch alleen nog maar blied maar wezen, toch? Dat de yieldstroom binnen weer naar die sport. Naar het fietsen, naar het rijden. Dat klopt absoluut, ja. Dus dat er weer meer rieders een sponsor hebben, dat is gewoon hartstikke mooi voor de rieden. Dat er weer belangstelling is, maar dat van dit wielrennen komen moet, nou, ik denk net. Ik denk dat rieden genoeg kracht heeft om zelf zijn sponsoren bij elkaar te zoeken. Oké. Hey, Leonard, wat zou het zijn in het voetbal? Wat voor andere sport die daar een mooie combinatie mee is? Ja, tennis lijkt me wel een mooie sport. En ja, je hoort ook wel vaker dat bepaalde voetbalclubs ook wel een paar tennisbanen ernaast hebben. Dus, maar ja, voetballers die kunnen wel meer met balsporten, zeg maar. Dus, maar bestaat dat, tennis en voetbal bij elkaar? Is er iets wat je weet? Nee, eigenlijk niet, maar... Ja, je voetbaltennissen, dat toch? Dat is, ja, dat klopt. Ja, dat doen we alles. Van Hanegem wie toch een hele goede tennisser, of net? Die komt toch wel een beetje een bal te slaan? Die golft. Ja, volgens mij goed. Hanegem die is wel een tennis geweest. Ja, maar goed is wat door. Zoals de Sjors erin, dan wist ik wel dat het net een goede, geweldige tennisser werd. Nou ja, dat is dus misschien nog voor takkenmuziek, misschien korfbal. Dat is ook wel leuk. Nee, Kooi Adriaan zou wel zijn, toch? Korfbal is goed, omdat dan mensen echt... De enige sport waar voetbal echt mee kan multidisciplineren, dat is hardlopen. Oké, braven. Nou, we zitten even zwart op het rijden, want daarom stel je vanzelf weg. Hè. Het seizoen komt eraan. En daar heeft het namelijk al zijn bij de presentatie van ja, die kalender van de ISU is te vol. Nou zei het Sven Kramer hier, onder oren van de morgen in zijn stuk in de Telegraaf. Nou, dat klopt eigenlijk wel. Die kalender is vol. Het is een wanprestatie van de ISU. Maar ik ga wel naar Zuid-Korea en naar Japan. Daar zal je hem net heen. Nee. Wat vies dan zien opmerkingen? Nou, ik onderschouw het eigenlijk helemaal volslijn. De kist, als je de kalender besjost, dan moest echt een geroutineerd sporter wezen om ermee om te gaan. Maar dan snap ik niks van die kalender. Wat is er nou zo vol om? Als je naar Japan is, dan heeft er zoveel een tijdverschil. Dat is ongeveer het aantal dagen waar je voor heen acclimatiseren moest. En dan gist we naar Seoul, zoveel een verschil, moest wel acclimatiseren. En van Seoul weer waarom, moest weer acclimatiseren. Nou, en dat is het aantal dagen was dan net trainen kist. Ik in die wedstrijdperiode erbij trainen, vooral jonge sporters, die kind dat net aan. Die kind het gewoon het mannen in hun leven. Sven Kramer kind het wel. En die doet het ook. En die zei het ook. Ik ging erheen, want in 2018 binnen Olympische Spelen. En ik maak mijn gezicht zien laten, want het is goed voor de sport. Nou, de linien dat er spelen daar binnen, of jouw hier en dan erheen in. Nou, ik heb nog een stuk of jouw spelen, mooi maken van tevoren. Hoe is er net van tevoren geweest. Maakt niks uit. Maar dan voor de sport. Ongeveer dat hij de sport dan een soort van overkoepelend belang om de sport goed te nou ja, dat zal ik zeker. Maar een nieuwe sponsor, en daar zal wel sprake van wezen, dat die namen met ik uitdragen worden. Hey,
Ja, in principe wel. Maar wij hebben sponsors die binnen hele liefhebbers van de sport. En die snappen gewoon dat wij die rieders eigenlijk beter maken willen. En ze zijn er in eerste instantie net op uit om die rieders gewoon daarvan te profiteren. Maar Dus, de Japanners hadden geen lotto hier en die hebben geen Jumbo. Dat is, het is voor de Nederlandse televisie willen die in. Ja. Ja, maar die hebben misschien wel melkpoeier nodig. Ja, die hebben ook vreselijk volle melkpoeier. Ja. En de Fonterra, die kan dat leveren. Ja. Dus dat is een... Wat is toch van die discussie, Jelke? ja, nee, maar die rieders zijn natuurlijk zuurtjes dat ze nergens heen kennen. En dan dit weer zeuren en dan dat weer zeuren. En na Olympisch hier is dat altijd. Maar goed, dat is zo. Dus we moeten er maar leven van Zimmer wat minder trainen natuurlijk. Om al weer wat in gereel te komen. Elke, dat is volstrekt bescheiden de waarheid. Wij hebben na Olympisch seizoen, zeg maar zeggen, dat is voor u net even erbij. Maar wij hebben gewoon een jonge ploeg. We hebben sponsoren, enthousiaste sponsoren. En die hebben dat helemaal onderscheurd. Wij moeten die jonge mensen beter maken. En dat door net trots de hele wereld door te slepen. En ze hier eventjes tentoon te spreiden. En daar eventjes een rondje rieden te letten. Dan moet je rustig maar bouwen. En als je daar een goede kalender op maakt, zeg maar. En dat is net overal heen hoe te vliegen. Maar dat is gewoon... Als je in Azië bent, dat is dan de World Cups en een kampioenschap, als het altijd een wie, dan is er niks aan de hand. Maar nu moeten we naar Azië, naar Europa, van Europa moeten we naar Amerika, van Amerika moeten we naar Europa. En dat houdt in dat je nergens trainen kunt. En dat onderscheidt Sven ik volledig. Hè? Maar dat is toch ook de sport? Daarom heb je hem toch echt mensen die hem sponsoren. Ja, maar dat komt om alles uit te dragen onder de hele vraag. Wij hier na het eind van het seizoen hebben de balans op maken dat wij genoeg publiciteit voor uw sponsoren maken. Hebben we een maand, dan beginnen we er mee. In Jereveen, de marathon, de E-werf van Terra Marathon, de Bestommerschen, had wij net genoeg. Dat al weer een peker zijn. Dan de boek Mercedes, zeg maar. En dan denk ik vanuit verwachten. Dat wij, ja. Daar ben verleden weekend toch al mee begonnen. We zijn verleden week al mee begonnen. Ja. En daar hoeven we net van Azië te houden. Daar hebben wij de volle kracht van. Oké, even hoe het reed dat losgaat. Dan is het een prikkelende stelling hoe Sven Kramer. Helpt het überhaupt wel aan maar die enkel afstand? Daar wie ik dus benijd naar. Zit Sven Kramer wel bij de eerste 4 op de 1500 meter? In oren weekend had de Nederlandse afstandskampioenschappen binnen. Want oors had het doel reizen naar Japan dan net zo volle zin. Nou, ik heb hem reden jongen. Ik vind dat het goed voorstelt. Ja? Want hij zei, ik weet eigenlijk net hoe ik er vast in. Ik werd eigenlijk heel oors wekker. Ik heb mijn voeten veel jongens. Ja, dat klopt wel. Natuurlijk, als je even de trainingsopbouw even verwoordt, dan reageert de liefde oors op. Maar vaak jouw nieuwe prikkels jou ik wel weer een stimulans. Maar show je hem dat van elkaar, hoe je hem nou op dit stuit, hoe iedereen riet? Shows je dat? Bij ja, wel. Had de kampioenschappen binnen, ging vrij vlot. Had de dive van tevoren. Dat is wat dan is Schindelkoor. Maar ze zijn nou afzonderlijke wedstrijden. Nee, ik bedoel gewoon, als je in de training shows een dive van tevoren, dan wist al van, dat is hem, die en die. Dan kun je hartstikke volhouden. Wat ben je eerst op 1500 meter? Nee, dat moest de dag van tevoren, want het kan in een week wel verhoren. Timing, ja. gevoel. Maar wat is nou de eerste 4 van de 1500 meter? Nee, ik heb nog niet al je riet, jongen. Dus Sven, die kennen gewoon een lege 40 rieden. Op dit moment zeker al. En dan komt die fine-tuning nog een week. Hij zal wel wat snel werk doen. Dus. Nou, dat zeggen dus vrij, hè? Ja, tak een week vrij in ieder geval nog wat spannend. En sneuren en snijden. En snijden, ja, het gaat heel tijd terug. Wij gaan ik terug, want we moeten nog even naar onze verste rubriek. Altijd een prachtige filmische rubriek. Mijn Club. Dat is een Rio Samar, een amateurclub uit de provincie. En Joet ben we op bezoek bij de voetballers van VV Gersleert. Ja. Nou, daar komt de scheidsrechter aan. Het op 1200 km. Is goed zo, Jan? Ja, super. Is dit een tellerij? Ja. Hoe hoort dat de beste, Jan? Ja. Super. Zit er zo maar op. Prettige wedstrijd. Zeg hè? Kijk, prettige wedstrijd hè.
Jantje, Span. Ja, het is spannend, ja. Het is een derby, hè? Gersleerd Sint-Albert. Dus, maar ik wij dus nog in Sint-Albert, dus ik ben altijd wel een beetje voorzichtig. Dubbele pet. Ze Martin, we moeten wel wat dag zeggen, hè? Ja. 1-0. Van Gesleerd. Dat is best, hè? Want Gesleerd... Ze staan onderaan op een lijst, hè, Jack? Geen flauw idee. Ja, ik geloof dat ze onderaan staan. Ja, ze staan onderaan. Voor die pijls. Hak dat dan net. Is de bal Henk de Boer. Ik heb 30 jaar hier altijd beginnen. In het Lietse herbergje. Ja. Snijdt hem aan in tijd. De gasten moesten eerst koffie hebben. Nou, en dan weer het voetballen. En dan na de pauze, dan kwamen ze weer. En dan gingen ze aan het bier, als wat ik maar. Ja, gezellig. Heel gezellig. Dit zo niet. Kom maar, Robben. Dat kan ik heb het nou wel dat ik op een gediek aan het jazzcamp mee ben. Dan zeggen ze, hey, Bauma. Shocks aan. Van voetballen. We gaan maar bij hem te voetballen. Oh, ik zeg, dat is ik. Zeg, maar dat kent die gezicht net meer. Hè. Dat is al zo lang verleden. Maar ja, het doet je dan wel wat dat ze jou dan kennen. Hè? Hey, ja. De kap is nou bekend. Goed zo. Jongen. Super. Nou, proost man. Ja, dit is wel lekker, hè? Je zei, dit ga ik laten doen. Ja, tuurlijk. Hier wil je me afsluiten, denk ik. Met een pakje bier naar de wedstrijd en of een paar kratjes. En ook misschien. het postuur van die jongen net? Nou, ik denk als ik nu stop, dan als ik 60 ben, dan ben ik wel zo. Ja. Dit is het mooiste van het voetbal, denk ik. Ja. Zo met je vrienden zo voetballen, een potje bier naar de wedstrijd. En wat een sfeer ook, hè, met die derby. Want dit was ook een derby. Maar ja, jij hebt vorige week heb je hem gehad. En ja, 2-2, maar morele winnaar. Zeker morele winnaar. Ik denk, iedereen weet, we starten niet goed. Alleen qua tweede helft, het vaatje was ook leeg bij Heerenveen. En wij waren wel de grootste en de morele winnaar, denk ik. Ja, dat wordt heel iets erop, hè? Ik denk in principe heel klein beetje te prikkelen, maar... Maar dat kan best. Als iemand zich moreel winnaar voelt, voelt hij zich ook moreel winnen. Maar ik vond het zo'n slechte wedstrijd. Jij hebt in de eerste helft en Noordveld heeft in de eerste helft alle ballen lang. Alle ballen lang. Jullie kunnen beide als team zo goed voetballen. Jullie kunnen ballen brengen. En dat deden jullie beide niet. Want er zat een man te veel in de voren. En het middenveld was helemaal leeg. Helemaal leeg. En niet een trainer die daar een man heen stuurt. En dan gaan jullie 2-0 achter. En dan gaan jullie 4 man in de voorhoede zetten. En maar drukken. En Heerenveen doet helemaal niks. Dus er komen 2 doelpunten. Dan denk ik van, oh jee, nou zal iemand wel wat doen. Nee, gaat er weer een speler van Cambuur naar achteren. En ik vond het zo slecht. En iedereen vond het een prachtige wedstrijd. Ja, slecht. Ik denk dat het waren 2 ploegen die vol druk wouden zetten. En wij zetten hun vast en hun hebben ons vastgezet. En dat je dan wat eerder de lange bal moet hanteren. Ja, dat was ook... Jullie hebben niks anders gedaan. En zij ook niet. Nee, maar dat krijg je dus als je een team vastzet. En je kunt zo goed in de spits, dat daar de oplossing ligt. Dat kan ook. Je kunt zo goed voetballen. Zo goed de ballen brengen. Maar als je vanuit achter de ruimte niet krijgt om een bal in te spelen, dan is de optie Ja, maar het middenveld is helemaal leeg. Zet daar een mannetje neer. Ja, middenveld. Maar middenveld, daar kun je geen wedstrijd winnen. Die doelpunten die maak je aan de bij. En maar opbouwen. Bouwen. Ach man, dat is een Lego. Wij gingen er nog... Zullen we ons over Feyenoord praten? Ja, Feyenoord komt eraan, hè? Verder hoor. Nee, maar ja, dat willen natuurlijk mensen ook weten. Hoe staat het ervoor voor Feyenoord? Want Feyenoord heeft gisteren toch verloren in Kroatië.
Heb je daar gekeken? Hoeveel kansen ze gemist hebben? Ik heb de samenvatting gezien. Alleen, het balletje ging er niet in. Nee, lekker voor een keeper dus, of niet? Heerlijk voor een keeper, ja. Dat klopt. Alleen, of we nou... het blijft gewoon een goede ploeg en een topploeg. En ik denk dat, wat onze trainer ook zei, van wij moeten een keer winnen van een topploeg. En misschien is dat wel een hele goede kans. Ja, dat zeker weten nu. Het scheelt wel. Jij zat met de voet op tafel te kijken. En je hebt net van hem gehoord, vliegen heen en weer, die ruimte, die heb je. Zij zijn zondag veel minder. Veel minder. Tuurlijk, ze hebben een reis gehad. Alleen, het is wel een topploeg. En na 3 dagen moeten ze gewoon weer een wedstrijd kunnen spelen. Wat voor topploeg? Jullie staan boven. Ja, dat klopt. Maar wie is dan topploeg? Dat zegt wel genoeg, denk ik. Wie is dan topploeg? Op dit moment wij. Dat mag wel gezegd worden. En wel een leuk aspect. Manu doet het nu wel goed. Hè? Die jongen die heb jij vorig jaar nog een helft van het seizoen heb je met hem gespeeld. Had je dat verwacht dat hij dat hij het zou halen daar bij Feyenoord? Verwacht? Nou, ik had wel verwacht als hij gewoon de tijd krijgt en de ruimte die hij in het veld krijgt. En de trainer niet echt moeilijk doet over wat hij allemaal moet doen en dit moet hij doen en dat moet hij doen. Dan kan hij gewoon heel goed voetballen. En dan keek ik er niet van op dat hij zou slagen bij Feyenoord. En hij krijgt de tijd en hij krijgt de ruimte om zijn ding te doen. En dan is het gewoon een hele goede speler. Ja. Maar die andere jongen, die ook zo goed was vorig jaar, Rietsmeijer, die zit op de bank. Ja. Wat voor gevoel geeft je dat? Als je dat ziet? Dat vind ik heel zonde. Ik denk dat hij het bij ons fantastisch gedaan heeft. Alleen, Wijnaldum kwam terug volgens mij van het WK. En eerst speelde hij wel. En toen Wijnaldum terugkwam, toen is hij op de bank gekomen volgens mij. En dat is gewoon heel zonde voor zijn jongen. Ik kwam er gisteren toch in. Toen werd het dan nog mooi 1-1 voor die andere ploeg. Toch? Maar het was een man die Cambuur veel gebracht heeft. Ja, zeker. Zou hij weer terug kunnen komen trouwens in de winterstop? Hij mag voor mij weer terugkomen, tuurlijk. Hij heeft het laten zien bij ons. En voor Marcel is het doodzonde, denk ik. Ja. En, ik heb ook wel gesproken en natuurlijk, hij zit er zelf ook mee. En misschien is het straks wel weer de stap om iets een stapje terug te doen en gewoon met plezier weer lekker voetballen elke week. En voor jou? Want je doet het hartstikke goed. Wel bijgetekend natuurlijk. Ja. Er zijn een aantal jongens die willen eigenlijk die zeggen van we gaan niet bijtekenen. Misschien nog weg in de winterstop. Hoe kijk je daarnaar? Voor mij persoonlijk, natuurlijk, we staan in de picture als club natuurlijk. Alleen voor mij is het plezier gewoon het belangrijkste in het voetbal. En ik ga elke dag met plezier naar de club. En ik heb geen moment ik ben 24. Ik heb geen moment gedacht van zal ik het niet doen? Of waarom niet? Of kan ik een stap hoger? Of, ik wil gewoon eerst een goede basis leggen voor mezelf in de Eredivisie. En dus geen enkel getwijfeld of... Wat zou die kinderen stil? Ja, natuurlijk kan het. Dus het kan veel beter. Want jij bent hier transfervrij gekomen? Ja. Maar moeten ze nu wel voor je betalen? Aan een andere club, als die jou wil hebben? Ja. Okay. Ja. Ja, nieuw contract. Nieuw contract. Maar niet zoals Pasveer op de bank? Of op een andere manier bij een topclub op de bank? Ik denk dat dat iets is voor als je een jaar of 30, 35 bent, maar nu zeker niet. Nee. Okay. Nee. Nou, bedankt in ieder geval voor je verhaal. Succes. Ja, dankjewel. En kom de snijn. Keer buus, alles volgen op radio. De Friese clubs in de Eredivisie. Want de wedstrijden die binnen buus op radio live te volgen. Geert van Thuun die docht snijverslag van SC Cambuur Feyenoord. Die wedstrijd die begint om heel wat in hetzelfde Cambuurstadion. En Roelof de Vries die zit in het IJssel Delta Stadion bij de wedstrijd PEC Zwolle tegen SC Heerenveen. En om heel wij treien gaat dat er los. Ja, heren. Waar wint morgen de marathon? Stroetingen? Wij het al regelen? Wij regelen helemaal niks. We hebben maar één ding, dat is gewoon vol de beuker in en het publiek op de banken. En als we hem dan verliezen, dan hebben we verliezen, maar we gaan er vol voor. Oké. Zullen we even naar de leukste quiz van Friesland? Ja, zeg maar even mooi. Ja, het spelerspaspoort van deze weken. En hij honderden klachten dat het te makkelijk wie. Gaan we de quiz een beetje onpost. Maar de vraag blijft hetzelfde. Waar bin dit? Is het A. Steven Warmholz en Jurjan Wouda? Denk je nee, het is B. Jukka Rijtela en Berend Schootstra? Of C. Victor Noring en Ron Jansen? Mail je antwoord van naar pient@omroepfriesland.nl. Je woont een dregenquiz, je krijgt een dregenquiz.
Ja, dit is de prijs die je winnen kan. Een Heerenveenbal met handtekenings van de selectie van SC Heerenveen. De winnaar van Verlienewieken, dat is Gert-Jan Wagenaar uit Sint-Japik. En hij won het signeerde t-shirt van SC Cambuur. Heeft je een idee trouwens? Want wij wisten alle hier net wat het wie. Net zei ze, maar wist al? Ja, oké. Hij weet hem. Oké. Dit wie bient. Heren al bedankt. Man, die blijven er weer. En dan neemt Rijtse lekker bier mee. Tref ik het even. Ondan en een mooi weekend. Zo, dat is snel, Leonard. Nu al aan het afsminken. Ja. Hey, nog even kort. Voorspellingje. PEC Zwolle Heerenveen? Ik denk dat Heerenveen met een 4-1 nederlaag naar huis gaat. Bient Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.